maken van deze eierendoos een pinguïn. Dieren. We gaan nu beginnen met verven. Drogen. En nu gaan we de schoenendoos versieren.
deze erbij doen, zo. Die zijn vliertjes. Oh, en dit staat hier zo hier. Ik heb ook nog visjes gemaakt. Die gaan we ook in water stoppen. Die pinguïn gaat hem opeten. En ik doe een visje daar. En zo. Deze walvis. Die gaat hier kijken. Gaat zo. Oh, visje opeten. Ga visje opeten. Ga de visje opeten. Deze kan dan ook nog hier in het water. En dan doen we een meer pinguïn een beetje in het water. Zo.